Waar ben je vandaan gekomen? Den Bosch. Den Bosch direct? Gewoon, zelfs. Hoe lang duurt het? Ja, 3,5 uur. Oh, jee hoor. Dat moeten wij niet hebben. Dat is echt een mooi studio. Ja, dat was vroeger een Nederlandse koersveld. En ik heb meneer Viergever gezegd, als hij een festival organiseert, Ja. dan moet hij, omdat ik zelf vroeger organisator was van kunstmanifestaties, dan moet hij naar een kapstokje zoeken. Daar heb ik me voorgesteld, Duitse muziek uit Nederlandse koerstaal. Vraagteken. Want daar is hij nooit over gegaan. En hij heeft zich blijkbaar ook geen gedachten gemaakt. Iets waar ik in, omdat ik weet, elektronische muziek is moeilijk om naar het publiek te krijgen. En dan moet men altijd een druk hebben met film of met dansen of zoiets. Ja, precies. Om daar toch een bepaalde impuls erbij te geven. Ja, het is heel abstract voor heel veel mensen. Ja. Nou ja, vroeger was dat zo in Duitsland na de oorlog. En daar was Nederland koploper met de danseres Tatjana Ksowski. En voor die dame heeft de Nederlandse componist, kom ik niet op de naam, ingenieur, Belgisch-ingenieur. Komt het komen? Nee, hij komt uit Utrecht. Muziekvrijmakers of zo? Nee. Deze Nederlandse ingenieur heeft elektronische ballet gecomponeerd speciaal voor die danseres Tatjana Ksowski. En die zijn meestal in Hannover uitgevoerd. En nou, waarom kom ik niet op die naam? U kan het nakijken. Kan Ja, hij was bergbouwingenieur. En Badings. Eén Badings ook. Vera Badings was zijn vrouw, die was alpiniste. En hij was bergbouwingenieur. En specialist voor elektronische muziek. En hij heeft in Utrecht al die elektronische balletten gemaakt. En dat was de eerste keer überhaupt, zijn die elektronische balletten in Hannover uitgevoerd. Dus om terug te komen op die kapstok, ja. Van meneer Vier. Duitse elektronische muziek. Sorry? Duitse elektronische muziek, waar een kapstok dus. Nee, elektronisch ballet was de kapstok. Elektronisch ballet. In Keulen later waar de elektronische muziek in zijn puurste vorm ontwikkeld was in 1953. Daar hebben ze geen balletten bij gehad, dat was kale muziek. Ja, klopt. De allereerste Dus eigenlijk de wieg van dat soort projecten. Maar kristalnacht ook al. Sorry? Maar kristalnacht of uw project? Of, Wat is er niet? valt het ook onder die elektronische balletten? Of, nee, het valt daaronder niet, omdat het niet elektronisch is en ook dit als ballet bedacht was. ja, precies. Ik denk dat het begin van de 50e jaren was dat met die Nederlandse componist. Henk Badings. Dat is een pionier, vindt u? Dat Ja, maar ja, hij componeerde natuurlijk waarschijnlijk een andere muziek als de avant-garde, omdat hij al ouder was. Ja. En de eigenlijke elektronische muziek, die is gedateerd eigenlijk uit de jaren 53, 54 en Badings
die heeft dan dat ook een bepaalde kein in adel onder dat soort onderwerp gebracht. En ik weet niet van welke avant-gardistische niveau Badings was in vergelijk wat ze in Keulen, in Parijs deden. En in Parijs waar man natuurlijk met de concrete muziek, zoals schrijft je steno of stenografie, of schrijft je dat in stenografie? Dit? Ja, ik ken mijn eigen stenografie. Anders ben ik te snel. Nee. En dan ben ik bang. Met rust. En in Parijs te tegenhangen de concrete muziek. Dat was Pierre Schaeffer. Ook met een soort muziektheater bezig, dat zich noemde Symphonie pour une homme seul. Symphonie van een eenzame mens. Ja, wat men in binnen schiet. En dat zijn zo'n beetje die gaten waar die mensen uit gestart zijn. En dan natuurlijk hebben ze in Parijs speciaal nog veel verfilmd geproduceerd. Maar de ontwikkeling, zoals ze authentisch is, en authentisch is een woord wat de ingenieur Meyer Eppler van Bonner Instituut voor Communicationsforschung. Dat zei, het is geen elektronische muziek, het is authentische muziek, omdat een componist, net als een schilder, met een kwast, zijn werk kan authentisch weer even produceren en gestalt geven. Dus er komt geen hand meer daartussen van niemand. En dat noemde hij authentische muziek. Staan voor een stuk na. Nou, Dat is het idee. in principe kan hij daarvan uitgaan, en dat kan hij ook nagaan, als hij helemaal werkcatalogus inziet, dat hij een abstracte componist is. Dus geen componist die balletten schrijft, opera's, cantates, gedichten vertoont en toneelmuziek schrijft. Ik doe dat allemaal niet. Van muziek is voor mij iets heel abstracts. Net als spelende kunst ook. En als u nu vraagt, hoe komt u nou op Kristallnacht? En ik neem aan dat wat u vraagt, kan ik u zeggen dat ik door toeval ben ik eigenlijk opgekomen. Ik heb in mijn kelder in het Skouwerland, het was eigenlijk een action, one-man action. In een heel kleine kelder had ik metalen buizen. En in zo'n kleine ruimte krijg je enorme botsingen van klanken. En dan kwam van mij naar tevoorschijn, dat het klinkt als kapotgeslagen kristal. Nou, kwam mijn vrouw kijken en die zei Kristallnacht. Ik hoor Kristallnacht. En dan gaan we naar binnen stouwen. En nou, dat action noemen we dat, performance noemen we dat. Action. Performance. Dat ging dus 68 minuten door. U werd op die buis gespeeld? Of u heeft een buis? Ja. Met die buizen ben ik bezig geweest. En het uitgangspunt was, en dat heb ik ook aan Anton Vierlever uitvoerig in het Duits op een papier gestuurd. Ja. Maar daar heeft hij nooit gebruik gemaakt. Want dat heeft hij helemaal andersom formuleerd. Was een ding
stuk muziek te creëren in heel korte tijd. In het Duits zegt man, aus einem Guss, ja, wie eine Glocke, aus einem Guss, zonder die gebruikelijke studioapparatuur als filters, modulatoren, reglers en soort gebruikelijke studioapparatuur. En dat leidt allemaal af kosttijd. Puur. We moesten direct puur zo neerkomen als die wordt uit die actie fotograaf. Het enigste wat daarbij technisch een rol speelde, was voor mij een gedachte die ik al jaren in het hoofd heb, namelijk een stuk te schrijven voor een rol orkest, waar het strijkorkest bijvoorbeeld op 50 violen, 30 celli en zo, die beginnen heel hoog, er staat helemaal je toon aan bij het geluid. En die zakken in hun toonhoogte bijvoorbeeld in 20 minuten 1 octaaf of in 30 minuten 3 octaven enzovoort enzovoort. Steeds lager. Sorry? Steeds lager, lager. Steeds lager, maar onmerkelijk. Onmerkelijk, zonder dat het oor dat überhaupt waarneemt, zo langzaam is het proces van naar beneden gaan. Dan komen natuurlijk andere contrapunten ertussen, maar die proces van het boven naar beneden gaan is continu. Ja? Het vloeit eigenlijk. Ja, het is continu. Stopt niet, ja. Het is continu. Maar ja, je kan dat. Ik heb het uitgerekend wat het langzaam is. In ieder geval heet dat stuk Diagonalsymfonie. Een Diagonalsymfonie is ook een titel die van het Bauhaus afkomstig is. Die hebben dat in de beeldende kunst probeert te leren. Maar ik wilde dat nog. Ik heb altijd in het eind gecomponeerd. Ik heb het nog in mijn tas. En het concept is allemaal klaar. Het duurde een half uur en ik ben zover gekomen dat de helft af is. Of ik het nog kan realiseren, niet? Dat weet ik dus niet. Maar om weer terug te komen op Stahlnacht, en in Stahlnacht was die proces ook zo geblend, continuierlich. Maar ik had die technische apparaat niet, die noemt zich sorry? Idee? Nee, ja, dat is een heel oud ding uit de elektronische studio. En waar zou ik zeggen? Zeitregler. Zeitregler. Ja, sagt man in Popworld. En dat had ik niet, dus ik heb steeds moeten zo, ja, in trappen moest ik naar beneden gaan. Niet continuerlich, maar ik ben in heel kleine trappen naar beneden gegaan. Dus die action, die begint in die kelder, die begint op normaal niveau. En die wordt dan steeds vertraagd. Maar gaat steeds binnen 1 uur naar beneden. De klank wordt dan. Die wordt heel anders ook, die vervormt zichzelf. Die heb ik in Filsen, die weet ook als ik een klok heb en die laat ik een octaaf dieper klinken, dan heeft die klok een ander geluid, dan is het een octaaf dieper of een ander geluid. Dat wordt een heel zwaar fysiek geluid dan? Ja, dat wordt heel zwaar. Is het ook, heeft het een band met de daadwerkelijke standaard? Nee. Dan niet, de staat vindt u los? Nee.
Dus alleen het geluid eigenlijk, dat Ja. refereert dat verstaan. Dat geluid, wat mijn vrouw refereerde altijd ook. En wat andere mensen erin willen horen, mogen ze zelf weten. Maar Ja, dat is bij iedere muziek zo. Hij kan dat alleen horen wat hij al in zijn hoofd geprogrammeerd heeft. Hij kan niet horen wat hij niet in zijn hoofd geprogrammeerd heeft. Maar in die zin is het geen programma muziekje of zo. Nee, absoluut niet. Hij kan alleen waarnemen of uithoren wat hij als zelf kan terugzenden, reflecteren. Als hij dat niet, dan hoort hij misschien, ja, dan zei hij, dat zijn ze weer aan een bouwbedrijf zijn bezig. Ja. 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 En dat is het geval wat voor mij belangrijk was en heel jong is dat fouten, zover je fouten kan maken bij zo'n actie, fouten en misgrepen, storingen, bijgeluiden, alles wat in het proces aan geluid optrad, Tijdens die actie. in die actie geïntegreerd was. Vroeger, als we die toeristen waren van het Instituut voor Sonologie in Utrecht, van de Rijksuniversiteit, daar hebben we die dingen allemaal eruit geknipt als fout, ja. Oh, hier is nog een tik en daar is nog wat verkeerd. En hier is een herhaling. Glitch eigenlijk. Een glitch. Ja. Glitch. Ja. Ja. Voor mij was het dat het alles wat bij de arbeidsproces hoort, ook in die arbeidsproces moet zijn. Ik weet niet of daar een beetje Karl Marx achter staat. Dat is dat zo filosofisch. Ja. En het feit dat het in een synagoge wordt opgevoerd. Nou ja, het is zo. Ik ben een componist die in zover ook weer een andere opvatting heeft van het presenteren van muziek. Mijn viergever schreef me een keer terug. Ja, uw muziek is nergens uitgevoerd. Er staat een oeraufführung, streepje, niks. Dan zeg ik, ja, mijn viergever, u ziet het verkeerd. Die muziek is niet daar om uitgevoerd worden in een zaaltje. Die muziek leeft op zichzelf en die kan in iedere huiskamer of in iedere concertzaal van een hogeschool in Manila afgetreden worden. Er komen brieven uit Manila, die vragen allemaal om een opname daarvan, of Canada of Australië. En die willen de 5e symfonie hebben of dit en dat. En die krijgen het toegezonden. Die hebben fantastische luidsprekers. En die kunnen het thuis horen zoals ze dat willen. En dan stuurt u uw werk ook. En dan kunnen ze dat bij mij krijgen. Ja. Dus het is niet meer zo dat wij een concertzaal moeten huren. Ja. En naar licht kijken en biljetten verkopen. In de krant een artikeltje schrijven waar toch niemand komt. En dan nog naar dat kapstokje zoeken, wat heel moeilijk te vinden is. Maar heeft dat te maken met het feit dat u zegt, zodra ik een stuk af heb, of het stuk moet eigenlijk op zichzelf staan? Buiten mij. Ja, nou ja, dan is het ook af. En daarom weer dat abstracte, het is het schilderij, een akoestische schilderij, die kan ik laten horen. Hier, op mijn koptelefoon, ik kan ze presenteren op verschillende manieren, met 8 luidsprekers, met 10 luidsprekers, stereo, wat u wilt. Maar voor mij is dat niet meer het authentische horen om in een concertzaal in de stad of een muziekcentrum in Utrecht 8 grote luidsprekers neerzetten. En daar zitten 4 mannen in de zaal om naar die luidspreker te kijken en te horen. Dat werkt niet, dat is niet zo. U vindt dat het net zo goed thuis kan plaatsvinden? Ja, dat had zich net alles in die 20
30 jaar alles verschoven. Vroeger zaten nog die mensen bij de DDR, bij die concerten 3 maal in het half jaar. In een concertzaal kregen ze een uitspreken. En bij het Badings kregen ze een danseres. Ja, dan zat er een danseres. Ja. In feite is het dus eigenlijk heel moderne gedachtegang nu, want dit lijkt dus nu met die opkomst van heel veel elektronische muzici, dat de optredens zijn er al, maar er is zoveel dat ze, voor wat mensen aan elektronisch muziek meemaken, dat doen ze thuis in de huiskamer. Ja, en het is natuurlijk een bepaalde, tussen haakjes, gevaar, dat ze dat materiaal gebruiken en het zelfs soort raak mogen draaien. Uw materiaal dus, of... Ja, dat zit er natuurlijk in, maar dat heeft verder geen invloed, omdat ze dat toch niet zo ingekregen kunnen draaien. Als ik dat wilde of wilde, dat hebben we dan op een andere manier in handen. En dan heeft ze dat ook met die normale grammofoonplaten, hoe noem je dat niet? Scratchen of... Scratchen, ja. Daar waren mijn elektronische grammofoonplaten een hele tijd heel gevraagd. Ik wist dat niet eens. Die een infra, de macro. Hoe weet je dat? Ja, ik ken uw stuk ook. Ja, die zijn net aan het warme broodjes over de toonbank gegaan. We wisten niet wat aan de hand was. Nou ja, je kan het niet controleren. Ze waren gewoon verkocht, idioot verkocht. Ja, want die stukken noemde ik net. Die noemt het cybernetische muziek. Is Kristalnacht ook een cybernetische compositie? Nee, dat is niet. Het is niet een stuk dat zichzelf voedt. Ik vind het een heel interessant concept. Het is een action. Action, ja. Real-time eigenlijk. En die cybernetische muziek, die stelt u zelf samen? Of hoe gaat dat? U stelt een netwerk samen waaruit uw werk ontstaan? Kybernetische muziek ben ik geworden, begin van de jaren 60, met een instrumentaal stuk. Is maar instrumentaal en dan elektronisch. Het instrumentale stuk is niks anders, hoe noem je dat dan? Ja, een grote verzamelaar van materiaal, een materiaalspeicher, zegt man. In het Duits, die komt niet op het Engelse woord. Un grenier, en français. Een grote speicher van toonheulen. Is dat een grafische partituur? Ja. Zover men wil. Het zijn ronde kringen. Net als een sheetschijf. Heeft een negatieve kritiker een keer geschreven. Dat stuk geheim van Galaxis lijkt op een sheetschijf, maar het is heel beeldrijk. Je kan zich hier wat onder voorstellen. En die partituur is 80 op 80 centimeter groot. En het zijn allemaal pentagrammen die rondlopen, van heel klein tot heel grote. Het houdt in. Theoretisch, praktisch. Ik werk met 2 noten. Een zwarte schijf en een witte schijf. Die zwarte schijf kan ik op de lijn zetten of tussen 2 lijnen. En dat kan ik met die witte ook doen. En dan hebben we dat met een binaire situatie. Dus eigenlijk een digitale situatie. En op die partituur worden nu losgelaten, zogenaamd. Een orkest van 120 man. Of 80 blazers hebben ze in Amerika gehad. En die moeten naar bepaalde spelregels selecties maken. Aan snelheid, aan
de sturing, dat is allemaal daar aangegeven. Dat moeten ze op elkaar niet afstemmen, maar ze moeten het op elkaar laten. Ze moeten dan met elkaar beïnvloeden of sturen. Dus die muziek die bestaat eigenlijk vorher helemaal niet. Ja. Ja, die heeft gewoon een verzameling. En, De muzici moeten kiezen, moeten een keuze maken. Ja, er komt natuurlijk vast. Daar dacht ik niet aan, daar was dat ook nog niet. Niet improviseren waar ik later met Nora Constans daar bezig was. Dat was gewoon uit voortgegroeid van een ander orkeststuk. Was dat, die Galaxis, was dat de staat. En daar had ik een stuk in 61, 62 genoemd Schwingungen. En in dat stuk Schwingungen zijn op de laatste 2-3 minuten aan de hele pentagrammen verdwijnen. Het houdt in, die noten staan niet meer op een pentagram, die hangen in de lucht. Dus die muzici, die zijn plötzlich in de vrijheid beland. En dan hoor je zo een bevrijding van geluid. En daarvoor is het genoteerd? Nou ja, je ziet alleen op punten en afstanden. Maar in zo'n hoeveelheid en dichtheid, je kan niet voorstellen. En die muziek behoofd van dat systeem, van het pentagram, gaan zogenaamd hun vrijheid in. En dat slaat met één slag, van één seconde in de andere, en een enorm geluid om. En dan heb ik Galaxis eigenlijk, ja. Dat is een enorm... Ja, dan heb je dat stuk wat ik even noemde. Maar dat kan je zo beginnen dat je dat van een heel globaal gebeuren afbouwt. Dat je dat dan regelt, stuurt als dirigent, ingrijpt en dat soort dingen. En dat was in het instrumentale bereik kybernetische muziek. Dat houdt in muziek met een feedback. Die dan daar weer van uitgaat, wat die horen en wat het aan nieuws erbij produceren. Ja. Het is net als een bal, dat vernieuwt zich permanent en komt steeds nieuw leven en dat is onvoorzienbaar. En dat kan je als componist alleen verwerven of accepteren. Ja. Ja. U accepteert het, u laat het proces gaan. Ik heb dat tot nu aan, nu moest ik niks verwerpen, nee. En ik had, om dat tussen haakjes even noemen, voor 5, 6 jaar een telefoontje in Amsterdam. En die zeiden, bent u met elkaar? En dan zei ik, ja, maar zoeken u een hele Bondsrepubliek? Dan zei ik, ja waarom? Wat willen u uw stuk Galaxis uitvoeren? Nou ja, wie bent u? Ja, ik ben leider van een schoolorkest in Hubelepup. Dat is toch niet mogelijk? En die hebben dat gedaan. En dan zei ik, nou ja, dat kan je zo niet. Dan moet je misschien een paar instructies voor mij hebben hoe je het omdraait. Je kan niet natuurlijk een blad papier, je kan het niet zo omdraaien. Dus dat zo gevouwen, ja. En dan doe je dat 1 keer om en dan komt die of die. Ja, in ieder geval, ga je niet nou. Het was voor ons een heel interessant gebeuren. Maar heel veel kan ik niet opname sturen. Ik heb er ook niet meer naar gevraagd. Maar ja, dat was van wilde. Ze hebben het uitgevoerd. Nee, om te zeggen dat het na 40 jaar de eerste uitvoering was en dat het uitvoering niet een professioneel symfonieorkest als het residentieorkest was scholieren. En dat was zo verfrissend voor me. Ja? Ja, dat zich zoiets omzet in een jonge generatie. Je voelt die vrijheid natuurlijk. Ja, en ook de moed en dat alles om zoiets aan te gaan. Maar vroeger een orkest, moet ik dit sorry, maar daar zijn we niet voor opgeleid.
even over Dat was de elektronische zaken. het instrumentale Ja. gedeelte van uw vraag. Ja. En het elektronische gedeelte is bijna gelijk. Dat had ik in de energietheorie al uitgelegd. Je verbindt 100 apparaten met elkaar. Dat is mogelijk. Filters, multiplicatoren, pulsators, van alles. Nagaan, vertragen. En dat bildt een labyrint, een systeem. Ja. En je weet niet wat gebeurt als je aan dat labyrint 2, 3, 4 signalen inzendt. Praktisch verlegen, destijds had in de 4G hier gezegd, we gooien een handvol stenen in het water en dan zie je allemaal die kringen die er komen. Ja. En dan mag je een dwarsdoorsnee van het middelstuk van die kringen. En dan heb ik een heel complex gebeuren van golven, ja. En dat kan ik op. En zo doe je dat met kybernetische muziek ook. Ik laat daar een handvol signalen erin en dan gebeurt er wat. En daarom hebben ze destijds ook geschreven in de Zeitschrift Die Zeit in Hamburg. Musik aus dem schwarzen Kasten. Und ja, weil man weiß nicht. De blackbox. Ja, man weet niet wat komt, ja. Maar niet te verwechseln met een blackbox van een vliegtuig. Nou ja, en in die apparatuur komt dat iets tot stand. Vele dingen klingen af. Andere dingen stolen weer de andere dingen aan die daar niet waren. Ja. En dan grijpt de componist manueel in, indem hij zijn oor als tussenschakelaar zet. En zegt, oh ja, dat hou ik vast, dat stuur ik je, daarmee stuur ik je. En met het aansturen dan weer van een andere geheel, krijgt hij heel complexe dingen, ook met feedback en dat soort structuren. En dan bouwt zich het geluid uit het ware zelf auf. Ja? Zo als een organismus. Ja, juist. Ja. En daar is heel belangrijk dat die componist ook weer kiest. Hij moet kiezen. Als hij zou niks doen, dat heb ik ook een keer raad, dan klinkt het af. Dan hebben we na 5 minuten. Hij moet kiezen en die keuzes die hij maakt met elkaar in context zetten. Ja, De klanken. ja, voor mij is muziek klank. Meer niet. Dat heeft hij goed gehoord. En, nou, dat is heel in het kort. Dat hij rond de kybernetische muziek zo oefenen staat. En dat heb ik ook waarschijnlijk, ik heb als eerste dit begrip kybernetische muziek gebruikt. Mijn vrouw heeft het uitgelaten in België, in Brussel. En hebben gezegd, dat bestaat überhaupt helemaal niet, kybernetische muziek. En het was, ja, in 1972. En vandaag, daar hoor je het cybersex. Cyberspace. Cybersex. Ja. Ja, het is niet dat wij een prioriteit op iets willen, maar ik wil alleen zeggen hoeveel tijd vaak nodig is om iets, een weerklank laten vinden. Wil je weer pauze maken of ga je het nog? Nee, hoor. Oké. Wil je tussen Ja, dat kan. je neemt aan wat in de thee koud. En u bent muziekjournalist Van de daar dag. zie je. Ja, vanavond Starblad. Ja. Ja, heel veel nieuwe muziek probeer ik altijd te promoten, maar dat is wel eens moeilijk. Maar Heeft Hij- u ook Hij heeft Tektra bij Anton aangegeven als
Ja. Ja. Die heb ik toen gekocht bij Staalplaten. Dat is de enige die nu het graag heeft. Ja, die box heb ik wel eens zien staan bij Gaudianus. Hebben ze staan. Die oude box van Windvragen. Ik was wel in de Gaudianus sinds tientallen van jaren. Maar u maakt ook zelf cd's, hè? Dat vind ik wel heel bijzonder eigenlijk, dat u zelf uw eigen werk uitbrengt. Nou ja, dat is heel eenvoudig. Ik was begin van het grammofoonblad, het tijdperk met hedendaagse muziek. Het was de studioreihe van Werner Goldschmidt, Vergo. Werner Goldschmidt, dat is een Joodse naam, die heeft van het Derde Rijk heel veel geld teruggekregen, of weet ik niet. In ieder geval, hij wilde die iets terugdoen, net als Habermas ook. En die heeft dan die reihe Vergo gegründet. En daar heeft hij dan muziek van Enze opgenomen, of van VRO, fluitstukjes, en van die dat, en nou ja, in lieblicher Ferne naar teksten von Hölderlin, von Hans-Werner Henze naar Hölderlin, en divertimenti von Donatoni, en dat soort dingen. Nou ja, ik was een keer met de evangelist, die is een vriend van mij geweest, in Baden-Baden, en hebben met die meneer Vergo gesproken. Heb ik gezegd, meneer Vergo, wij richten in Palermo een festival, hedendaagse met muziek op, met de universiteit. Wij geven u het voorrecht van het festival grammofoonplaten maken. No interesse, kein interesse, in niets. Nou ja, dan heb ik maar hier aan Keulen aangeklopt, daar en daar, in Steeds nog. Nou, dan was het de zaak, op één dag was ik dan niet. Ik laat die mensen mijn esthetic niet voorschrijven. Hun bedaan het en wij moeten kijk dat verkopen, maar ze doen het steeds onder een verkeerde indruk. En het eerste eclatante doorslag met een normale grammofoonblad was in 1970 bij de Duitse Grammofoongesellschaft in Hamburg. Die hebben 4 boxen gemaakt, 6 LP's, avant-garde, volume 1, 2, 3, 4. En daar ben ik ook vertegenwoordigd. Maar dat is te weinig. Ja, dan krijg je zo'n gemengde slag. Ja, er staat met andere componisten op het... Ja, dan moeten we een uit Amerika nog hebben, en misschien nog een uit Turkije. En dan krijg je het onevenwichtigste. Dan moet men gericht naar een bepaald inhoud, naar een niveau, vind ik, moet men daar van plan. En moet de componist zelf waarderen in de uitgave. Sorry? Ja, de componist zelf moet ook eens zijn wat er in zo'n uitgave, in zo'n... Ja, dan moet hij natuurlijk akkoord gaan. Ja. Maar ik weet achterom dat die uitgever Universal Edition in Wien, die hebben de eerste grammofoonblad met elektronische muziek gefinancierd bij de Duitse Grammofoon. Dat kon dan komen in de 50er jaren een 17 toerenblad elektronische muziek. Muziek van Einrich Glockenspiel, van Gottfried Michael König, enzovoort. Karl-Heinz Stockhausen, Studio 2. En dat heeft... die kleine schalken. Ja, dat waren kleine pauwen, 17 centimeter. En die zijn niet meer verkrijgbaar zijn natuurlijk. Ik heb 1 keer eentje gezien. Ja. Studio Eisenstein. Ja, dat is mooi om te hebben. Ja. En dan neem ik aan, dat het alleen zo gaat. Je moet een promotor hebben die dat in de hand neemt. Die niet een grote filosofieën heeft. Is dat nog wat goed of is het niet goed? Of ligt het in de markt? Habermas heeft altijd gezegd,
als de computer bij Philips laat zien dat er alleen 100 verkocht per jaar, dan wordt het doorgestuurd. Dan gaat het eruit. En zo werkt het tot heden. Nog steeds nog erger. Ja, en daarom hebben mijn vrouw en ik die moed genomen in een eigen leven, omdat ik toch niet in de concertzaal wilde komen. Dat op die manier te doen, dat iedereen die wil dat soort muziek horen, die je anders niet kan horen, dat die kan die op die manier tegemoet komen. Dan heb ik toch nog een vraag. Want, Alleen nog één? ja, nee, misschien wel meer. Maar nu is het toch een stuk in de concertzaal. Ja, kristal achter. Nu is het muziek in ja. Nou ja, u vraagt naar kristalnacht. Ja. Dat kan heel eenvoudig bestaan. Oh, laat maar liggen, ik ruim het zo. Die directeur van die muziekstichting LAP in Tilburg, meneer Vrede, Frans Vrede, die meldde mij op ik kon een bijdrage leveren in zijn festival. Dat was hier aan de telefoon. En daar ik weet dat in Nederland van hoog gezicht uit, van boven zogenaamd, van het ministerie, het graag gezien is dat beeldende kunst en muziek en theater, dat het een beetje samenvloeit. En ik vind het vervelend, moet ik zeggen, omdat het er weer iets vastpint en de mensen niet vrij laat. En dan krijg je surrogaten van mogelijk. Dat wist ik, dat ze alleen maar geld geven als dat die verbindenis tussen verschillende genres, dat ze kunnen ook met video en alles erbij, dan komen we weer bij Henk Badings terecht, dat gegeven is. En dan dacht ik, nou ja, dat is ook van de overheid een afhankelijke stichting. En Gaudiamus die brengen ieder 2 maanden, dat hadden ze sinds 8, 9 jaar moesten dat wijzigen. Het heet niet meer hedendaagse muziek, het heet muziek en dans. Ja. En nou ja, ik zat hier aan de telefoon en dan zei ik tegen meneer Vrede, nou ja, daar is een oude synagoge aanwezig. En ik heb een stuk, dat noemt zich Kristalnacht. En dat kunnen we op heel eenvoudige manier als scenisch concert laten over die bühne gehen. Ja. En dan vroeg hij, ja, wat houdt dat in, scenisch concert? In dat geval. Dan zei ik, ja, ik herinner mij nog van verhalen van mensen die dat meegemaakt hebben. In Berlijn met die kristalnacht. Dat ze daar alles in elkaar gezocht hebben. En die mensen stonden zonder zich te bewegen, gewoon te kijken. Niks. Dan kwam de brandweer, die mochten de synagoge niet blussen, maar die huizen daarnaast, omdat er geen brand oversloeg. Maar wat ze daar ingetrapt hebben en ingeslagen, daar stonden die mensen gewoon verbaasd aan te kijken. Dat heb ik geen toon gezegd. Maar dat was ook niet mogelijk in die tijd. Die hadden ze meteen op een vrachtwagen. Ja, mijn moeder heeft gezegd, weerstand was in die tijd onmogelijk. Nou ja, dat geeft mij eigenlijk om met mijn bezigheden met toneel. Ik ben geen groot toneelman, maar van de Hoeps moest ik ook maar hier toneel groepen naar Nederland halen. Gebracht, een mimigroep op het podium te zetten. En moet gekleed zijn als kaminveger, schornsteinveger, hoe noem je dat? Ja. De andere als dokter, er kon een dominee erbij zijn. Wat dan ook, een kind, een bakker, een handwerker. En die staan dan in een groep, wordt een beetje van licht aangestraald. En die draaien zich, dus erg lang en erg moeilijk, in 68 minuten om 95 graden
En als het niet lukt, 95 graden. sorry? 95 graden. Ja, ja. Onmerkelijk, onbemerkbaar. En dan krijg je natuurlijk een beetje dat de ruggengraat van de muziek, die ook onbemerkbaar naar beneden zal je. Onwaarneembaar. En dat lijkt me moeilijk. ja, dat is heel moeilijk. En dat lijkt me het toneelaspect tussen haakjes van dat stuk wat ik Kristallnacht noem, het Kinderpotzing is van Kristallnacht. Maar ik zat hier op een zomer achter en daar zat een duif op het dak. Die heeft zich niet beweegt. Die zat een uur. Die heeft niet die 180 graden gemaakt. Maar ik merkte van de onbeweeglijkheid van dat beest, wat er aan straling en energie uitging. Die had er dan waarschijnlijk een neststraling in die boom. Maar hij heeft zich überhaupt geen millimeter beweegt. En dat geeft een enorme lading. Ja. Voor een regisseur is het een gevoelens recht. Diezelfde spanning die het stuk ook oproepen. Ja. Dus ze keren het publiek de rug toe eigenlijk. In 180 graden is een hele... nee, 180 is inderdaad... 180. Als het moeilijk wordt met 100 Moeten ze een hele ronde draaien of half? Ja, zoals het kan. Ja, als het 90 lukt, als dat lukt is goed. Als dat niet lukt, dan moeten ze het. Maar 180 dan komen ze weer. 180 is half. Zijn, ja, dat moet. Nee, dat moet niet. Dus ze kijken met hun gezicht naar het publiek en als het stuk is afgelopen, staan ze met hun rug naar het publiek. Ook andersom, ik weet niet of wat die man die dat nu begeleidt, als uitgangspunt neemt. Ja. Maar dat was wel jouw idee. Dan moesten wij, ja, dat was hij. Zo staat het ook in de folder. Ja. De contrapunt, die contrapunt is het idee dat ze, ja. Ja, misschien, ik denk dat het muzikaal ook wel klopt. Ik vind het anders. Met de actie, de werkers kijken je aan en dan wordt het steeds abstracter eigenlijk vanuit. Ja, dat is dan ben je misschien ingeslagen bij de muziek. Wat niet kan doen, dat is steeds wordt. Ja. Die wordt zelfs zo. Ja, die muziek, als het goed doen, ik weet het. En de meeste mensen die hebben dat. Je voelt het op het lichaam van je. Die vibraties van die klanken, die voel je op je lichaam. En later heb ik me... Basstonen. Ja. Later heb ik me een oorlogsfilm ook voorgesteld. Dat eigenlijk als je als soldaat ergens achter een geschut bent of in een mengsel, daar hebben we dat ook. Dat sorteert het hele lichaam. Die trilt uit een lucifertje of een bladje papier. En die effect moet eigenlijk, als het goed hier tot stand komen. Het begint niet zo luid en het wordt dan steeds harder. Met natuurlijk ook bepaalde césures. Ja. En nou, dat is zo'n beetje de beschrijving. En ik vond het zo interessant eigenlijk. En ik had in Berlijn contacten bij het Hebbeltheater, waar ze steeds nieuwe dingen willen aan bod brengen. Maar daar heb ik geen antwoord gekregen. En daar nam ik aan dat die mensen niet zo geïnteresseerd waren aan het onderwerp. Ja, Hebbel heeft wel veel. Hebbeltheater doet wel veel experimenteren. Ja, natuurlijk. Veel, er wordt ook wel veel gekunst. Ja, überall in Deutschland. Schon seit 100 Jahren. Seit 100 Jahren wird gekürzt.
dat is niet anders. Of toch? Anders? Nou, ik kan alleen een ander voorbeeld noemen. In de 70 jaren wordt gebeld door een regisseur uit Den Haag. Die noemde zich Theater de la Mandragore Nederland. En die heeft nog een hoofdkantoor gehad in Parijs. Met Jo Reuren, met de... Auf jeden Fall heel beroemde hoofdvestiging in Parijs, wereldberoemd door India over was het bepaalde theaterpraktiken presenteren. En die meneer die hier nu in Nederland dat leidt, die wilde graag elektronische muziek hebben om iets erop of daarachter te voeren. Nou, hij kwam dan, hij woonde nog in Hilversum, mijn vrouw en mijn kind. En nu heeft hij zich dat aangehoord. Oh, maar hij zegt toen gewoon, ja. Nou, dat vind ik toch wel interessant, zei hij. Daar mag ik wat van. En hij had 8, 9 of 12 dansers gehad. En hij noemde dat Cosmic Circus. En dan hadden ze zo spandoeken op wielen. En met schapen en heel. Maar ik was verbaasd. Ik had nog een stuk voor de bühne gehad. Dat zoiets mogelijk is. En dat het ook, ja, wat die daar uithaalde. Ja, als die muziek dan heel zacht wordt. En heel als zand in zo'n gat wegkroop, hoe ze dat allemaal brachten. Nou ja, dat was fascinerend, vond ik. Ik had dat niet bedacht. Nou ja, die heeft dus in de theater heeft een project aangevraagd bij het ministerie. Dat heeft ook gekeken. En die heeft voor die Cosmic Circus in Den Haag aan de haven, heeft dus een klein theatertje, heeft hij 25 uitvoeringen gegeven. En dan had ik een paar vrienden opgebeld in Warschau, bij het festival, in Berlijn, bij de Academie der Künste, in Orléans bij het festival, Utrecht Muziekcentrum. Nou ja, die hebben het daar allemaal op die belangrijke plaatsen, hebben ze dat weer gegeven. En plotseling, na 10 jaar, las ik in de krant, Cosmic Circus, na 10 jaar weer terug aan het theater in de haven. Dat is een trouwens geleden. Ja, dat zijn mijn ervaringen mit theater. Mehr habe ich nicht zu bieten. Ich habe keine Sängerin. Ja, das war echt heel goed. Und auch keine Kostümnoten. Ich hatte gerade noch ein plaatsje water gehad. Lietske, Laat het even liggen. hij wil graag nog wat water. Ja, oké. Ronnie, laat het liggen. Ik hou het nou. Jullie komen. Ik kan me niet. Laat het liggen. Dat is kunst namelijk. Kijk. Ja, dat zei alles. Kristalnacht. Ja. Ja. Hoe die stukken, die maakt u hier? Of In Utrecht heb ik die gemaakt. En in Brussel. Brussel. Ja, hoofdzakelijk in Utrecht. Het instituut? Instituut voor Sonologie in Utrecht. In Milano, in het studio van de Omroep. In Warschau bij het experimentaalstudio van de Poolse Omroep, maar dat was heel vroeg.